tot het einde van 2012 was het echt één grote goed nieuws show in de Zuid-Franse Alpen. Maar sinds 1 januari heeft het eigenlijk niet echt veel meer gesneeuwd. Elke week viel er een klein beetje sneeuw, zo'n 5, 6 centimeter sneeuw per sneeuwval, maar echte dumps hebben we niet meer gehad. Dat betekende voor ons, altijd op zoek naar poeder, dat we de toerskis onderbonden en met de toerskis omhoog gaan. Op de pistes zijn de condities nog enorm, maar iedereen die poeder wil vinden, moet nog echt wel wat verder zoeken. Dat zoeken gaat bij ons best ver. En zo klimmen we ook graag steile couloirs omhoog om deze daarna af te skiën. Gelukkig vonden we hier telkens fantastische condities. Dat we met toerskis omhoog lopen, zoeken we de goede sneeuw zo dicht mogelijk bij skigebieden. Zoals hier, vlak boven het skigebied van Serre Chevalier. Na een kleine traverse over een rotsgraat en een mooie klim over een gletsjer, kwamen we uit bij een fantastische zuidcouloir waar het skiën echt fantastisch was. Dit is echt een klassieke afdaling boven het skigebied van Serre Chevalier. Veel gidsen doen deze afdaling met hun klanten in het voorjaar als de condities het beste zijn. Terwijl bijna de hele Noordalpen een flinke laag sneeuw te verwerken kregen, bleef het in een groot deel van de Zuidalpen droog. Maar hier kwam meteen het voordeel van het deel van de Alpen waar ik woon om de hoek kijken. Want met een kleine 20 minuutjes in de auto zat ik op de Col de Lautère, op de grens van Noord en Zuid, waar, net als in de Noordalpen, echt een flink pak sneeuw is gevallen. En knalde ik samen met twee vrienden, die allebei op een snowboard onderweg waren, door een lekkere laag poeder heen.